mijn naam is Loes Wijfels. Ik ben sinds een tijdje tekstschrijver voor mijn buurtje. En ik ga jullie wat vertellen over hoe je nou een mooi verhaal kunt schrijven. En dan gaat het dus wel over interviews die je kunt houden met buurtbewoners, als om aankondigingen van evenementen, of een verslag van een leuk evenement waar je bent geweest. Alles wat er voorbij kan komen, hè, op je platform. Misschien zitten er leuke tips bij waar je niet aan gedacht hebt, of ideeën om het eens een keer anders te doen. Of dingen waar je tegenaan loopt. Kijk nou, heb je zelf opgekrapt. Dingen waar je tegenaan loopt waar je van denkt, oh, hé, maar dat kan ik zo oplossen. En heb je nog vragen, stel ze maar gewoon tussendoor. We zijn met een klein groepje. Dan ga ik hier beginnen, even kijken hoor. Ja, zit krap. Goed. Ik wil meteen een verhaal over schrijven. Dat de EHBO eerst Hoe schrijf je nou een mooi verhaal? Ik ga je tips geven om de aandacht van de lezer vast te houden. Want dat is natuurlijk het belangrijkste. Hè? Als je enorm je best doet om mooie teksten op het platform te zetten, maar je bereikt je lezers er niet mee, dan krijg je niks zonder. Dus de truc is om met een goede kop en een goed begin van je verhaal en daarna de lezer ook de aandacht vast te houden. Om ze ook om te zorgen dat ze het ook lezen wat jij hebt geschreven. Oké. Nou, waar schrijf je over? De onderwerpen zijn jullie al bekend. Interview met een interessante wijkbewoner. Activiteit in de buurt, hè? Aankondiging of verslag ervan. Nieuws uit de dorp. Iets wat je zelf meemaakte of last. Dat kunnen mensen ook heel interessant vinden. Hè? Een beetje persoonlijke verhalen of persoonlijke titel kan natuurlijk ook. Of een ondernemer in de spotlight zetten. En probeer er dan wat smeuïge details in te zetten. Vinden mensen altijd heel leuk. Oh, dus die groenteboer die heeft ook als hobby motorrijden. Noem maar wat. Historie van een gebouw in de buurt. Kunstwerken. Natuur. Nou, noem maar op. Jullie kennen de onderwerpen natuurlijk ook. Je kunt je daarop voorbereiden. Of niet. Maar kan. En denk dan aan je verdiepen in het onderwerp. Soms bij een interview wat je bijvoorbeeld een beetje lastig vindt, kun je van tevoren alvast vragen gaan bedenken. Van, wat wil ik eigenlijk van deze persoon weten? Of wat zou ik kunnen vragen? Waar kan ik het doorvragen? Het geeft wat ruimte tijdens het interview. Maar, het maakt je misschien wat minder zenuwachtig, maar het geeft je ook houvast als je dat op papier hebt gezet. Je kunt overigens kiezen, hè, of je het nou opneemt of dat je het gaat schrijven. Vroeger heb ik zelf met opnames gewerkt en tegenwoordig schrijf ik altijd gewoon mee en vraag ik desnoods even pauze om even een paar steekwoorden te schrijven weer. Want als je een opname maakt, moet je alsnog die opname gaan afluisteren en uiteindelijk weer aantekeningen zitten maken. Maar goed, in het begin kan je dat rust geven, dus die keuze heb je. Praat wel makkelijker, hè? Ik doe het ook wel eens, een interview, dan neem ik mijn telefoon mee en die leg ik op tafel en dan zeg ik, nou, dat praat je makkelijk. Ja. Ik heb het voorbereid, een interview bijvoorbeeld, en ik weet wat ik wil vragen. En die persoon die luistert, maar als je op een gegeven moment zegt, oh, wacht even. Dan ben je uit je verhaal. Ja, het contact is een beetje minder, hè, want je kunt elkaar dan minder aankijken, want je zit op je papier te kijken. Klopt, en dan kun je gewoon rustig luisteren en kijken. Dus kijk, je moet ook gewoon uitproberen wat voor jezelf het fijnste werkt. Het kost wel wat meer tijd hoor daarna. Zeker, ja. Je kunt ook zeggen, we doen eerst even een voorgesprek. En dan ga ik de interview doen met hele concrete vragen. Je kunt zelfs een vraag-antwoord verhaal schrijven. Hè? Die vraag stelde ik, wat was het antwoord? Enzovoort. En vooraf je vragen opsturen of zelf toesturen? Kan ook. Alleen in het spontane gesprek heb je vaak dat er hele andere dingen voorbij komen. Dat je even door kunt vragen. Hè? Want bij zo'n antwoordenlijstje roept dat misschien bij jou weer vragen. Dan moet je alsnog het gesprek aangaan. Ja. Dus het is een beetje. Wij doen het nou op mijnbuurtje.nl wel met buurtverbinders. Hè? Dat we een vraag. We adviseren dan toch om wel te bellen, op zijn minst om het interview af te nemen, maar die vragen te stellen. Ja. Maar doorvragen maakt vaak, hè, ja, maar leg dat nou eens uit, of heb je daar voorbeelden van? Krijg je vaak weer interessantere informatie. Ik heb hier pannen liggen. En stel verder alle vragen die hier opkomen. Ik heb echt geleerd om mijn eigen nieuwsgierigheid te volgen. Wat jij wil weten, wat jij je afvraagt terwijl iemand iets aan het vertellen is vaak ook datgene wat je lezer wil weten. Dus gebruik gewoon je boerengezonde nieuwsgierigheid en vraag gewoon, ja, je zit in de positie van dingen mogen vragen. Dus maak daar gebruik van.
En de, nou ja, daar hadden we net al over. Schrijf mee. En vraag of je op pauze als je schrijft. En vraag ook verduidelijking. Niet van, oh ja, nou ja, het zal wel opgevinden. Ik snap het niet precies wat ik bedoel. Voeg een vraag. Vraag door. Als je iets niet helemaal begrijpt. Dingen zijn voor mensen vaak heel voor de hand liggend. En mensen hebben vaak niet door dat het voor een willekeurige persoon helemaal niet zo voor de hand liggend is. De naam van een café. Als je niet uit dat dorp komt, ken je het café misschien niet. Dus is het een café wat jij bedoelt? Een kentering? Ja, dat is een café. Oh, oké. Okay. Maar ook een verschijnsel of een bepaald begrip. Vraag gewoon. Maakt niet uit, je komt niet dom over, je komt nieuw, nieuwsgierig en juist bij hand over als je een beetje doorvraagt. Wat doe jij dan? En vertel ook even hoe je het aanpakt. Dus laat je teruglezen of niet. Bij de krant is dat niet standaard. Veel mensen die bij een platform werken doen het wel. Wat ik merk is dat het ook wel lastig kan zijn dat mensen geneigd zijn soms het hele interview van jou weer te gaan herschrijven. Dat wil je natuurlijk niet. Dus als je dat toch graag wil doen, of als mensen daar heel nadrukkelijk om vragen, ik wacht altijd op mensen vragen. Vraag dan of ze de feiten willen controleren, apart willen aangeven wat er eventueel niet klopt. Ja. Waar kies je zelf voor? Dus laat ze lezen of zelf niet? Ik schrijf voor de Gelderlander veel leuke human interest verhalen en dan zeg ik, vertrouw je op mij, laat me er een mooi verhaal van maken. Als ik zelf twijfel of de feiten kloppen of als het een verleden leven verhaal is, over iemand die is overleden, vind ik wel dat het echt moet kloppen bij het gevoel van de mensen. En dan laat ik het wel lezen, maar dan zeg ik dus, kijk naar de feiten, klopt het? En geef het even apart aan, want soms gaan mensen hele teksten en dan sturen ze een nieuwe tekst en dan denk je, ja, wat is er nou gewijzigd? Dan moet je alles gaan langslopen. Ja, nee, dus als je dat van tevoren aangeeft en zegt, het blijft mijn verhaal. En als mensen het dan niet meer eens zijn, ja, plaats je niet. Maar maak je dat wel eens mee als je het niet laat lezen, dat mensen zeggen, maar dat heb ik helemaal niet zo gezegd. Weinig. Ja. Je hebt wel mensen. Ik heb ook wel eens gehad in een interview dat ik het verhaal liet lezen, of een keer niet liet lezen. En die mevrouw die las dat daarna zeg maar, op de site van, weet ik wat. Dan zei ze, ja, maar zo bedoelde ik dat helemaal niet. En daarna heb ik ze altijd die verhalen laten lezen. En je krijgt wel opmerkingen over, ja, maar dit feit is dit en dat bedoel ik niet zo. Ja, dat verander je dan, maar echte essentiële dingen worden niet gewijzigd. Nee, oké. Okay. Nou, dan heb je goede ervaringen. Ik heb ook slechte ervaringen en verhalen gehoord. Dus er zit een groot soort risico in. En ja, ik weet niet of je zelf wel eens geïnterviewd bent. Een interviewer moet het ook leesbaar voor de. Vaak kloppen de feiten dan niet precies gewoon zo logisch zoals jij ze beleeft. Maar het moet voor de lezer ook interessant zijn en begrijpelijk. Dus soms moet je een verhaal gewoon vereenvoudigen om het voor de lezer nog een beetje te volgen. En dan zeggen mensen, ja, maar zo is het niet precies gegaan. En dan denk ik, ja, maar zo ga ik het ook niet opschrijven. Maar mensen die interviewt hebben niet altijd verstand van schrijven. En precies. Interessant maken. Precies, daarom zeg ik ook, vertrouw je. Nee. Ja. En naarmate je vaak hebt gedaan, durf je dat natuurlijk niet, kan ik het zeggen. Ja. Schrijf je zelf ook wel echt voor jou te persoonlijke informatie? Ik vraag wel in het gesprek soms, zullen we dit er wel inzetten? En dat doe ik dan in overleg. En mensen zeggen ook wel eens, en heb je misschien ook wel eens ervaren, dit moet je maar niet in de krant zetten. Ja, nee, dit moet je ook maar niet in de krant zetten. En ja, dit stel ik even tussen jou en mij. Dan denk ik, ja, oké, die informatie hoef ik dan eigenlijk niet. Ja, het is ook een beetje in overleg. Het is wel een verhaal wat in de openbaarheid komt. Dan mag je best wel zoveel. Als je het verhaal opneemt en iemand zegt van ja, maar nu heb ik je iets verteld wat je eigenlijk niet moet publiceren en je bent daarna aan het schrijven, dan kom je dat juist tegen en dan haal je dat eruit. Ja. Dus dat is wel makkelijker. Dat heb ik tijdens het interviewen ook wel hoor. En als ik dan iets aan het schrijven ben, dit doet er maar niet in van strip. Ja. En als ze dan tussendoor zeggen, ik ben nu al 62, dan schrijf ik ergens op 62, moet ik dat niet meer te vragen. Nee, je laat het toch wel even lezen. Dan schrijf ik alvast even ergens in de kantlijn lezen. Dan weet ik alvast, oh ja, dan moet je straks even terug lezen. Dus het zijn ook van die handigheidjes die je tijdens het interviewen meeneemt. Ja. Sommige dingen die weet je van tevoren, dat,
sommige dingen moet je gewoon niet opschrijven. Voel je gewoon aan. Dat is een kwestie van aandacht. En heeft het ook, is het ter zake doend voor het onderwerp waar het in de interview over gaat? Ja. Is het van belang om dit te benoemen? Ja. Mensen gaan ze in het verhaal ook helemaal een zijpaadje op. Hè? Van, ja, en toen was ik daar en die en die. En dan, ja, maar we hadden het interview eigenlijk over die en die activiteit. Oké, okay, gaan we eventjes terug. Hè? Die positie heb je als interviewer. Jij kan gewoon het gesprek ook sturen. Dus ja, ik vind het altijd grappig, maar het is we gaan even door. Een goed verhaal begint met een goede kop. Naast het feit dat je natuurlijk aan even heel zakelijk CEO moet denken, dat is dat het makkelijk vindbaar is, dat als mensen gaan googelen op buurthuis Huppel de Pup, dat jij die term ook in jouw verhaal hebt gebruikt, zowel in je kop als in je verhaal. Als jij die term niet gebruikt en mensen gaan daar op zoeken, vinden ze het nooit, hè? En je wil dat je verhaal ook gewoon gevonden wordt. Maar een leuke pakkende kop past het soms niet en dan kun je ook een onderkop. Dus je kunt een kop gebruiken en daaronder nog even het verhaal van hoe het huis hebben de kut. Ik noem maar wat. En anders doe je het gewoon wat meer in het verhaal. Maar wat is nou een goede kop om mensen te prikkelen om dit verhaal te gaan lezen? Maak mensen gewoon nieuwsgierig. Bijvoorbeeld een kek cadeau voor Vaderdag, dat je een ideetje. Geen zoon zonder hoed van Harry. Ik heb er maar wat verzonnen. Alweer een dode kat in de Lindenlaan. Weet jij waar de dikste boom van het dorp staat? Wees creatief. Dat was net ook al een beetje aan de orde. De harmonie blaast haar laatste adem uit. Mike's melige mondkapjes had ik eerst, maar dat lijkt me echt toe. Dat zijn Mike's melige muziekjes. De bewoners spelen met de blokkendoos van de gemeente. Dat had ik ooit als kop bij een verhaal waarbij de bewoners mochten meedenken over een nieuwe wijk. Een inzamelactie is voortijdig gestopt, dat is natuurlijk ook gek. Maar het was een groot succes. Tot slot, dek de lading. Dus zorg ook, desnoods in je onderkop, dat je ook wel een beetje weet als lezer van waar ga ik over lezen. En dat hangt ook natuurlijk van je verhaal af. Hè? Als je een interview over een wijkbewoner doet, dan kun je best met een pakkende kop beginnen. En dan kun je in de inleiding zeggen, nou, ik heb een interview met die en die, wat je dat hebt gedaan. Als je tips over een vakantie gaat geven, geef dan dat ook als kop. Mensen weten wat ze gaan lezen. Hoe Kees zijn liefde vond, was een ander liefdesverhaal. Een bijzonder plekje in de wijk. Puzzel mee en win. En wat ik net al zei, zorg dat de persoon de plek op de beurt is waar het gaat, dat je die ook noemt in de kop en een paar keer in het verhaal. Niet te vaak, dat vindt Google niet leuk, maar wel een aantal keer ook noemen. Anders dan is je verhaal niet makkelijk te vinden op internet. Deze hou ik even kort. In langere workshops gaan we uitgebreid schrijven, maar wie zou dan een leuke kop kunnen bedenken voor een tekst die gaat over een actie tegen een onderdrol op de stoep? Poep op de stoep. Strontziek van onderpoep. Man glijdt uit. Ja, uitglijden. Strontziek van onderpoep. Strontziek van onderpoep. Nou, hartstikke goed. De tijd zit er al helemaal in. Hoe begin je nou je verhaal? In het schrijfland is vaak de tip, val met de deur in huis. Dus ga niet melig zitten, goh, ik heb bij die en die op de koffie gezeten, ik was reuze gezellig, ze heeft me alles verteld. Waar ging het nou over? Nee, begin met een bakkende zin. Gewoon de eerste zin van je verhaal, eventueel na de inleiding. Hij wist niet zeker of hij het goed zag. De eerste klant is binnen, zei ze. Of dat het zo druk zou worden, hadden ze niet verwacht. En nog wat tips. Om die eerste zin te pakken. Denk ook na, nou, net al een paar leuke kietelende kops, prikkelende koppen. Kietel je even, maak hem nieuwsgierig. Haal hem het verhaal binnen. Zorg dat hij niet alleen door de kop, maar ook door het begin van het verhaal gepakt wordt en zin heeft om verder te lezen. Begin eventueel met het eind, resultaat, conclusie, bijvoorbeeld. En toen werd het dus Sinterklaas.
in een buurthuis. Nou, vertel je, hoe is dat zo gekomen? En maak daarna wel duidelijk waar het verhaal naartoe gaat. Hè? Dat het niet een vage, spannende, interessante, poëtische zinnen worden. Dat je, maar dat de lezer denkt, ja, maar waar ga ik nou eigenlijk over lezen? Weet je? Dus zorg wel dat dat dan na die pakkende zin een begin wordt gemaakt van, nou, waar gaat dit verhaal over? Bedenk eens een uitnodiging in eerste zin voor een verhaal over een wijkgenoot die elk jaar een rommelmarkt organiseert in het buurthuis. Wat zou nou een leuke eerste zin na de kop zijn op het buurthuis van mijn part? Wat zou nou een leuke eerste zin kunnen zijn als je een wijkgenoot interviewt die altijd die rommelmarkten organiseert? Sorry? Ja, Huppelepup, dat is de naam van de wijk, rommelt verder. Rommelt verder? Ja. Oude rot. De kleedjes zijn er nooit gespreid, ja. De kleedjes zijn er nooit gespreid, ja. Jij hebt je vingers? Ook nu was zij weer bij. Ja, en ook nu ja, was zij er weer bij. Ja, ik had iets van oude rot. Organiseert opnieuw. Oude rot. Ja, rommelmarkt. Oude rot. Ja, 40ste keer dat Kees er bestaat. Ja. Ja. Oké. Okay. Bij mij is het altijd zo, ik weet niet hoe dat bij jullie gaat, maar als ik een interview heb afgenomen, heb ik een heleboel aantekeningen. Dus, of een opname. En dan. Oké, en dan. Weet je, dan het verhaal. Je kan ook beginnen met: kent u Kees of zo? En hij of. Dat je meer. Ja, en vaak, bij mij werkt het zo, je kunt de tekst nog een keer nalezen, je aantekeningen. Wat zou een leuke quote van die persoon, wat is nou een leuke eerste zin? Vaak zijn het gewoon leuke dingen die de mensen gezegd hebben. En waarmee ik kan beginnen. En als je eenmaal die zin op papier hebt, dan zul je zien, dan rolt het verhaal zich er wel uit. Maar die eerste zin, die zet de trend vaak op. Het begint met de zin, de eerste zin. Maar als iets terugkomt, bijvoorbeeld ik schrijf van iedere maand voor de bingo. En ik al jaren denk ik van het is de bingo time. En toen had ik echt afgelopen, we beginnen nog meer na de corona, ik maak er wat anders van. Het stond helemaal niet in de krant. Oh ja. Het stond er wel. Nee, ze waren gewend aan van het is de bingo time. Ja. Dus mensen zoeken blijkbaar ook herkenningspunten. Ja. Dus het is wel handig om een ankertje te hebben dan, dat je altijd het woord bingo in de kop hebt. Of, ja, en als je alle. Mensen zeggen boterdieren. Ja. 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 Alle. Ja, dan is het kunst om te kijken wie je daar een weg in vindt. Oké, dan ga je vertellen. Dan komt het verhaal. En hoe hou je dan die aandacht vast? Goed, je hebt een persoon binnen, een leuke kop, een leuke eerste zin, tjaka, en nu gaat het beginnen. Je gaat je verhaal schrijven zoals je aantekeningen hebt gemaakt, maar verplaats je steeds als je aan het schrijven bent in die lezer. Wat wil die lezer horen? Wat vindt die lezer interessant? Begrijpt hij nog steeds waar jij het over hebt? Ga ervan uit dat de lezer iemand is die geen voorkennis heeft. Ben ook kritisch over je schrijfstijl, over de inhoud. Ben gewoon kritisch op jezelf, alsof je van buitenaf ook naar het schrijfproces kijkt. Ik leer ook nog steeds van berichten en artikelen van andere mensen. Dan pakken die het aan. En dan ga dan eens bij jezelf na. Je hoeft de krant maar door te bladeren en dan zie je welke koppen je dan krijgt. Dat je denkt, zo. Niet altijd een onderwerp, hè, kan het gewoon zijn hoe het beschreven is. Dat wil ik even lezen, waar gaat het bijna over? Kijk wat jou triggert, want dat is vaak een ander soort triggert. Pas op dat je niet te lang gaat uitweiden. Uitweiden mag je overigens niet te lang korte uitweiden. Dat zijn van die dingen waar je op moet letten. Details zijn leuk, maar verlies je er niet in. Of ben je er in ieder geval van bewust? Oké, nu ben ik ook details aan het opschrijven, maar doe dat altijd. Zorg dat je de draad van het verhaal vasthoudt, zodat het leesbaar blijft. En varieer je. Voor heel veel woorden kun je een synoniem gebruiken. Bij de krant, het dagblad,
vindt, je kunt voor, je hebt het ook hetzelfde, maar probeer er toch andere woorden voor te krijgen. Ik lees prettig. En als het om zakelijke berichten gaat, bijvoorbeeld er is een kunstenaarscollectief en die hebben in ieder geval een expositie en ze moeten even een aankondiging opschrijven. Nou, kunstenaars zijn wel de groep die het meest goed is in woord- en taalgebruik. Dat je denkt, waar hebben ze het over? Probeer het gewoon sec, zonder al die bijvoeglijke naamwoorden op te schrijven. Dus gewoon, wat is er nou eigenlijk te zien? Wie zijn de kunstenaars? Wanneer is het geopend? Wat voor soort kunst maakt hij? Is het beeldend? Is het schilderwerk? Is het de performance? Wat is de titel? Het inhoud hoef je verder niet uit te leggen. Dat doet de kunstenaar wel in zijn performance, in zijn kunstuitingen. Maar vaak hebben ze de neiging om te zeggen waar ze toch ook niet toegericht zijn. En ja, het is niet te bevatten eigenlijk. En vaak bij voorstellingen bijvoorbeeld ook, of bij muziek staat ook heel vaak, het is een geweldig muziekstuk. Jij weet het niet, want je bent er helemaal niet naartoe geweest. En wie ben jij om dat te beoordelen? Dus pas op met dit soort uitspraken te doen. Of je zegt, volgens de organisatie is het een fantastisch stuk. En zet ook even de feiten op het rijtje. Waar is het? Hoe laat, wanneer, wat kost het, waar kun je het ticket krijgen. Maar gebruik daarin ook gewoon humor. Probeer het luchtig te houden. Dat is een hele kunst. Maar, ja, dat is moeilijk. Ja, probeer het ook een leuk, ook al is het zakelijk, probeer het ook iets leuks van te maken. He, dat je niet begint met een datum of... ja, dat is wel het meest lucratief als je begint met 22 mei, dan en dan daar en daar wat te doen. Dat is saai. Dus probeer het kunstenaarscollectief dat en dat heeft dit jaar weer een expositie georganiseerd. Of begin met de naam van de expositie. Dat zijn al interessante dingen om te doen. Het zit hem vaak in kleine dingetjes. Nou ja, dat zei ik eigenlijk ook al. Hè. Mozaïs taalgebruik kan, maar dan moet het een beetje passen bij waar je over schrijft. Niet iedereen is daar altijd in, dus proberen altijd een beetje clean te houden, zuiver te houden. Gebruik direct de taal, niet te veel de leidende vorm. Dus een film draait en niet de film zal gedraaid worden. Mensen gebruiken heel veel leidende vorm. Iets gaat gebeuren, ja, ze zullen doen. Nee, dan gaan ze het gewoon doen. Ik ben wel actief. Actief, ja. Dus ja. Ja, open deuren en clichés, soms zijn ze leuk, maar pas van veel clichés vanuit vaste uitdrukkingen. Bouw je verhaal logisch op. Begin met een inleiding, vertel het verhaal en eindig met een duidelijk afronding. Dan leg je de eer bij de geïnterviewde. En als je het over de zin zelf hebt, zet dan het belangrijkste voor in de zin en maak ze vooral niet te lang. Sommige mensen hebben ontzettend lange zinnen te maken. Dat is meer iets voor de literatuur, denk ik. Bepaalde schrijvers hebben het een neiging, maar dat zijn dan ook lezers die houden daarvan. Dat vind je dat en dat zei, want dat zie je aan die haakjes wel. Dus dan hoef je dat er niet steeds bij te zetten. Dan zei je bijvoorbeeld heel hard in de lach schiet of zo, dat is dan wel weer leuk om te melden. En hou jezelf buiten beeld of juist niet. Daar bedoel ik mee, als het over buurtgenoten gaat, kan het toch heel leuk zijn om juist te zeggen van, goh, ik ben uitgenodigd naar, hij woont daar toch mooi, weet je, die huiskamer, wat een sfeer, de hond dit en de kinderen dat. Dat kan leuk zijn als het interessant is voor de lezers. Als je daar juist niet voor kiest, hou dan jezelf helemaal buiten beeld. Dus vertel over die persoon, vertel wat hij doet, wat hij vertelde. Je hoeft niks over jezelf te zeggen. Ja, je bent de schrijver van het stuk. That's it. Maar dat is maak die keus bewust. Ben je ervan bewust of je dat doet of niet? Nou, pak de tussenkopjes maken. Tekst altijd prettig leesbaar. Hè? In plaats van zo'n lel zonder onderbreking. En je kunt ook gebruik maken van streamers. Dat is echt dat je echt een citaat met vette letters tussen de... de zinnen doorzet. Dus even een onderbreking, wat je veel in kranten ook ziet. Eigenlijk een soort kop is het dan weer, maar het is vaak ook een citaat van wat iemand zei.
En je merkt ook vaak dat mensen dat eerst lezen. Hè? Ze lezen mijn kop, oh, dat is een verhaal. Dan kijken ze even naar tussenkopjes, kijken ze daarvan naar die streamer. Oh ja, nou, dat moet je lezen. Het is ook belangrijk dus wat je daar kiest. Een opvallende opmerking van iemand. Iets pakkends. En als je, bedenk ik nu, als je een citaat van iemand gebruikt, denken soms mensen dat je echt letterlijk moet schrijven wat iemand zei. Dan moet je natuurlijk wel zo nauwkeurig, zo dicht mogelijk bij de waarheid blijven. Maar als iemand het een beetje ongelukkig zei of een onhandig woord gebruikte, mag je die natuurlijk best wat beter laten lopen. Dat is een manier. Die persoon weet vaak helemaal niet zo precies meer hoe die het gezegd heeft. Aparte inleiding kan handig zijn om even uit te leggen van, nou, het buurthuis was geopend, het was een leuk feest, er waren heel veel mensen en ik sprak de eigenaar. Nog wat losse schrijftips. Ja, ik ga een heleboel informatie op jullie afgooien. Denk aan goede zoektermen, hè, voor als mensen gaan googlen. Aanhalingstekens, ja, die zie je heel vaak door elkaar gebruikt worden. De dubbele zijn eigenlijk bedoeld als iemand zei dit, dus letterlijk wat iemand zegt. En dit betekent eigenlijk, de enkele strepen, die worden eigenlijk gebruikt voor een benaming. Bijvoorbeeld, het thema van deze dag is 10 jaar mijn buurtje, ik noem maar wat. Of een zogenaamde, noem maar iets. Ik las laatst dat het niet meer zoveel uitmaakt. Ik heb het toevallig opgezocht en ik dacht, zijn nou dubbel of enkel? Dit is geen strenge regel, nee. Maar ik vind het heel verwarrend dat namen van exposities of festivals of zo, dat die dan met dubbele, dan denk ik, waarom? Ja. Maar goed, dat is ook een beetje gevoel en gewoonte, maar probeer dan onschuldig te zijn. Ja, en ik hoorde juist dat je die dubbele eigenlijk een beetje verdwijnen. Die worden minder gebruikt. Ja, precies. Ja. Dat het meer naar enkel gewoon gaat. Maar tenminste, dat las ik hoor. En heb je ook nog vooraan onder of boven? Dat kan ook nog. Maar het is meer, ja, het is eigenlijk meer waar je voor kiest. Ja. Maar dit is dus de regel. Dit is hoe, hoe het hoort. Hoorde. Ja. En zo zie je in de Nederlandse taal veranderen meer dingen. Ja, goed. Steeds meer mag ook. Boektitels, films, voorstellingen worden vaak cursief gedaan. Moet je maar op letten in de kranten. Gebruik gerust spellingcontrole en zoek ook gewoon. Als iemand zegt, ja, dat schrijf je zo. Check het even na als je het niet zeker weet. Ja. Hallo, check het na. Kijk het na. Ja, erg hè. Oh, check het. Heel fout. Ja. Ik heb er zelf ook zo'n hekel aan. Zoek het op. Ja. Kijk naar of je spelling klopt. En lees je tekst ook over. Want je ziet ook vaak meer appjes. Hè? De mensen die hun appje niet meer teruggelezen. Niet de foto's eruit halen. Je moet er zo makkelijk in sluipen. En sommige mensen zien het niet eens. Maar er zijn ook mensen die dat gewoon geïrriteerd aan gaan. Tegenlezen is dat je het even iemand anders laat. Dat doe ik ook. Nog steeds. Nou, dan heb je een handige website, woordenlijst.org. Hoe schrijf je dat woord nou met een lange ei, korte ei, soms mag het al bij. Taaluniversum.org. Wordcounter is heel handig als je maximaal aantal tekens, woorden of tekens, mag of moet of wil gebruiken. Dan kun je met een wordcounter, dan kun je je tekst gewoon even inplakken en dan zie je precies hoeveel tekens het lang is. Synoniemen, als je synoniemen zoekt. Maar misschien moet ik eerst even vragen, zijn er nog vragen? Opmerkingen, verzoekjes? Nou, één dingetje wat ik heb geleerd is dat ik de kop pas bedenk als mijn tekst klaar is. Kan ook, zeker. Omdat de kop, de mensen zijn aan het kopen. Dus ik heb wel een werkkop, hè, dus dat je wel weet van waar gaat het over, maar dan daarna pas komt... Als je een verhaal hebt geschreven, dat je dan ziet van die kop. Daar ben ik heen gegaan, want in mijn verhaal ben ik wel eens in een andere richting opgegaan dan ik van tevoren bedacht had. Ja.
Sommige mensen zien dat ze zelf dan te veel afwijken en dan beginnen ze juist niet meer met de kop om zichzelf te dwingen om bij de les te blijven. Nee, maar net, ja. Maar dat zei je zelf ook, de kop en dan gaat het verhaal vanzelf en bij jou gaat het eigenlijk andersom. Dus jij begint nou, met... bij mij is het de eerste zin en dan gaat het oh, de eerste zin. Ja. De eerste zin. En inderdaad, de kop kun je ook uiteindelijk denken. Ja. Ik zit misschien bij de verkeerde workshop, dat weet ik niet, maar ik schrijf zelf geen verhalen. Maar ik krijg verhalen blokstuurd door inwoners, ja. Door mensen. Die zetten ze er zelf op? Ik vraag aan hen aan de hand van de vragenlijst of dat ze daar een stukje over willen schrijven. En dat brengen ze in. Dus ik verzin de kop. Ik verzin ook de eerste zin. Maar mijn vraag is daarbij, ik zie ooit dat mensen, wat jij zegt, hele lange zinnen maken. Of ze schrijven iets en dan denk ik, totaal niet leesbaar, ik weet echt niet waar jullie het nu over hebben. Ja. Wat ik nu doe is dat zelf verbeteren. Maar ik begreep net dat het beter is, dat ik dat dan eerst kan laten teruglezen. Klopt dat? Ja, ik weet niet of er bij mijn buurtje een gouden regel is hoe je dat bij een platform doet, waar mensen zelf al dingen opzetten. Hè? Mensen sturen een tekst in. Ja, op mijn vraag, hè? Ja, op jouw vraag. En dan mag jij plaatsen. Ja. En dan heb je wel het recht om het te redigeren. Ja. En zeker als er fout in staat, moet je dat doen. En, ja. ook, en het argument is ook zeker van, het moet niet leesbaar zijn. Ja. Misschien moet je gewoon van tevoren even aangeven. Van, wil jij voor mij een tekst schrijven? Maar ik, als het nodig is, pas het mogelijk een klein beetje. En als je heel veel moet aanpassen, moet je misschien even checken van, jongens, zijn jullie hiermee eens? Want komt het nodig om het iets helderder op te schrijven? Zeg ik wel vriendelijk. Maar dus, ik zou dat wel doen, want het gaat erom dat de buurtbewoners op het platform mijn berichtjes lezen. Want anders haken ze ook af. Dan lezen ze het op een gegeven moment niet meer. Nee. Dat is zonde. Nee, dat klopt. Ja. En ik denk dat mensen die stukjes schrijven naar jou dat ook zien als jouw taak. Waarschijnlijk wel. Ja. Ik laat het altijd naar. Dan kan ik iemand nakijken of ik het dan weer moet. Heel goed, heel slecht. De spelling is niet altijd even makkelijk. Ja, ja. Maar dan zie je wat mensen schrijven. Hè? En sommige mensen denken dat ze ontzettend goed kunnen schrijven. En het is heel pijnlijk om dan te moeten zeggen dat je er toch niet iets aan wil veranderen. Ja, je kan altijd zeggen, ik moet het iets inkorten. Het is te lang voor het platform. Je kan altijd wel een draai aan geven. Dat je, ja, goede tip. Toch? Ja. Ja. Hoeft niet iemand gelijk naar beneden te halen. Ja, precies. Nee hoor, kom maar. Oh, okay. Je had het over dat het is natuurlijk belangrijk om aan te sluiten bij je lezerspubliek, om ze te verleiden om door te lezen. Wat nou als je lezerspubliek divers is? Bijvoorbeeld, je schrijft in de Gelderlander, begreep ik. Nou ja, er zijn natuurlijk ook mensen met verschillende interesses. Ja. Hoe pak je dat aan? Ja, dan kijk je meer. Neem je zo'n algemene gemiddelde delen. Dus, ik weet natuurlijk niet precies wie die lezers zijn en inderdaad, het is heel divers. Maar ga niet uit van, natuurlijk zijn er mensen met voorkennis, maar ga daar niet van uit, want dan haken die mensen die niet snappen waar het over gaat sowieso af. Mensen die er meer van af weten, die vinden het niet erg om te lezen met wat meer uitleg dan ze nodig hebben. Weet je dat compact doet, hè? Ja. Precies. En je moet ook niet de illusie hebben dat je iedereen pakt. Nee, natuurlijk niet. Ik ga niet over voetballen lezen. Dat is het. Ook al is het een zeer interessant verhaal. Ook al hebben ze het nog zo pakkend. Ook al is het Maarten Wijvers, die een familielid van mij, die schrijft in de krant. Nee. Dus dat hou je. Maar kijk, denk dan aan de doelgroep die van ons houdt als je over de doelgroep staat. En dat platform is natuurlijk, gaat meer om buurtbewoners, hè? Buurtbewoners interessant. Waarom moeten buurtbewoners daarheen? Waarom zouden we die kennis van die moeten verbinden? Ja. Ik denk dat je voor je buurtbewoners ook echt moet opletten dat je niet veel moeilijker bent. Ja. Intellectueel gaat lopen doen met moeilijke woorden. Ik heb pas een cursus heel veel taal gehad. En het is gewoon bekend dat we veel te hoog niveau zijn. Ja. Terwijl het een gemiddelde inwoner van Nederland en op een ander niveau zit dan waar we in spreken. Ja, precies. Dus maak het vooral niet ingewikkeld. Gebruik eenvoudige taal. Ja. En niet te lange zinnen. Niet te lange zinnen, precies. Niet al die moeilijke woorden. Ja.
Ja, of leg een enkel woord wat echt moet dan even uit. En dan vinden de mensen die het snappen ook helemaal neer. Die hebben alleen maar zoiets van, oh ja, daar is ik al. Ja, ook oppassen met veel beeldspraak. Te veel beeldspraak? Te veel beeldspraak, dat kan volgen. Ja, Nederland is stik van de beeldspraak. Ja, ja, maar het kan toch niet moeilijk over. Ja, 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 ja. Ik vind met beeldspraak, je kan een hele mooie beeldspraak hebben, maar dan wordt het ook al heel gauw literair, prozaïs. Het komt ook al richting clichés en dan moet je ook heel erg mee oppassen. Het gaat erom. Ja, ik denk dat komt er.